Goedemiddag en welkom bij Joet. In Damwoord is van de morgen een auto een kleinwinkel binnenrijden. De bestuurder is na alle gedachten net goed worden en ramde de gevel. Grote schrik van de morgen bij kleinwinkel Fokkinga. Krek naar alle woorden kan er in een auto door de pui rijden. Woende op een wonder red ik er net in je verwoenen. Persoonlijk letsel gelukkig net. Het is al je materiële skeer, maar het is wel raar schrikken voor iedereen hieromheen. Ja, want iedereen had een prettig meisje om, dus het is knabbetarre. De afsluitdijk moet toch een dwarsum centrum worden. Dat is het doel van de provincie Friesland, Noord-Holland en verschillende gemeenten. Deze simmer liet het Riek Witte alleen nog geld uit te hebben voor een veilige afsluitdijk, dus net voor extra's. De plannen die er al zijn, worden nou toch terugzetten. Er is geen centrum, ook niet in Europa, waar water, energie, voedsel en duurzaamheid en toerisme en recreatie en oude en nieuwe land zo tot een geheel zouden kunnen worden samengebald. De komende 3 jaar worden de plannen verder uitwerken om te litten wat er al hier mogelijk is. Als alles uitgevoerd wordt, is er nog eens 400 miljoen extra nodig. In 2014 is het definitief die met Boasterhim. De gemeenteraden van Ljouwert, Castellon, Zuidwest-Friesland, Jereveen en Boasterhim hebben juist erin stemt met opdeling van de gemeente. Overal wie de rie unaniem. Uit zijn een chinstem van de FNP in Ljouwert. Maar het besluit is verslaan dat Boasterhim in 4 stikken verdeeld wordt. Ze gaan de dwarpen Grauw en Jeensum naar Ljouwert, Akkerum naar Jereveen, Terhenne naar de Friese Meren en de Legeën naar Zuidwest-Friesland. Personeel van Boasterhim krijgt na de opdeling een likwaardige functie waarom. Burgemeester Kronen van Ljouwert en Waanders van Dongeradiel krijgen na een week een elektronische ankelbaan om. Maar die ankelbaan worden ze een week lang in de gaten houden door de reclassering. Liek als dat gewoon was, maar gewoon veroordeelden van een misdrijf gebeurt. De burgemeesters willen ondervinden hoe zo'n ankelbaan in de praktijk werkt. Politie en justitie onderzoeken een anonieme tip van een mysterieuze snitser. Die zou meer te weten over de mishandeling van oud-PVV'er Jelle Hiemstra. In deze brief die het Omroep Friesland kregen had, wordt suggereerd dat Jelle Hiemstra zelfs de mishandeling in september in scène zet had. Zo zou Hiemstra de brief schreeuwen €25 en een bivakmuts joen ha en in ruil daarvoor moest de man bij Hiemstra ombeljen. Het OM, die intussen ook een brief in handen kregen had, neemt de tip serieus. Het past in wat we van begin al gezegd hebben, van dat we alle scenario's hier hebben letten. En ja, het kan wezen van dat er echt iets oors onderhand is. Nou, dan zou die brief misschien iets hoe kennen, maar we moeten natuurlijk ook nog onderzoeken in hoeverre dat die brief ik op waarheid berust. Hiemstra zelf kent de brief en de schreeuwen daarvan net. Hij neemt het misselijk maatjend en beskamsem. Een van de 4 werklezen in Nederland is ouder als 50 jaar. De liket hield iets minder plak op de arbeidsmarkt voor deze groeiende groep werkziekenden. Haast 200 werkloze mensen van 50 jaar en ouder wie in Joet naar Ljouwert kwam voor een speciale netwerkbijeenkomst. Een 30-tal bedrijven en uitstuurbureaus zoeken informatie over hoe ze haar op haar arbeidsmarkt presenteren kennen. Wat nevens arbeidsorganisatie UWV wordt het heel die dreger om deze groeiende groep werkziekenden weer aan een baan te helpen. Daar ben ik voor bij werkjouwers dat de doelgroep gauw ziek is, net meer zo motiveerd, net mooi komen kennen in de moderne tijd. En wij denken dat dat net zo is en wij proberen om die werkjouwers van die vooroordelen nou te helpen. De eigen veerdienste Schelling krijgt geen ruimte voor extra afveerten. De EVT wil gebruik maken van een eigen steger in de haven van Schielge, maar dat mag net van de Raad van State. De EVT hier daarom vragen om ze ontnota maar de snelboot net onlezen maaien bij de stegen die het ekbroekt wordt terug doeksen. Daardoor rint nog een zaak bij de rechter. Ze wonen de snelboot erachter onlezen. De gemeente Schielge wil dat net om te vinden dat er maar op een peer plakken meesken op en afstappen maaien. Zal deputaire Kramer haar verhaal dienen en zwarg over het iepenbier voor 4 miljoen. En daarmee is de squalgeende Berber Adema van der Lemmer tevreden over haar actie. Ekkel kwamen er verder geen oren leerlingen. Bij de Jouwen praten ze met deputaire Kramer over bussen die te vol binnen, te let of smarrig. Inderdaad, het is zo dat het al misschien net overal zo bloedig en zo is. Nee. Daarom is het goed dat je hem onjouwen van wat het probleem is. Kramer en de rest van de delegatie stapten hierna op de Jouwer op een bus naar Brussel voor een werkbeziete. Berber is naar Arin tevreden. En wat het de deputaire nou concreet in deze zijn?
dat ze er mee bezig zijn, dat het inderdaad minder wordt. Maar dat ze wel hun best lang gaan om het beter te krijgen. En daar ben ik wel heel blij mee. En dan nog het waar. Het is nog heel te mistig in de provincie. En ik joen en vannacht bloot dat ze toch binnen er ek wat opkledings en het is een graad als 6. Morgen bewolking en zinnen. Er stiert een matig ontkrachtige zuidwesten wind. En het wordt morgen oedai 10 graden. En dit weet zien het kwad dadelijks Heer en K-route. Maar daarin onder een reportage over Janna Eijer die het Liet internationaal woon had. Je hoort dit er om 6 uur weer. Nog een mooie dag verder.